Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat 2 vrouwen zijn opgepakt voor immoreel en vervuilend gedrag. Het is een opmerkelijke zaak. Sinds eind vorige week verschenen er video's op sociale media van 2 vrouwen. Geboren in Oekraïne, 36 jaar geleden. Ze zouden de Nederlandse nationaliteit hebben en ze maakten allemaal filmpjes hier op Curaçao. Sommige filmpjes gingen over het vervuilen van de natuur. Dan lieten ze allemaal spullen achter en liepen ze weg. Ze probeerden ook een bankje in de brand te steken. Ook zijn er wat meer pornografische video's gemaakt. Zo is er volgens de politie sprake van een video waarbij een vrouw ontuchtige handelingen verricht met op de achtergrond een kerk. Er is veel bloot te zien en dat heeft ertoe geleid dat de vrouwen opgepakt zijn. En dan gaat het in eerste instantie om het vervuilen en om het immorele gedrag. Er is veel te doen op sociale media. Heel veel mensen hebben de video's gezien, hebben er ook over geschreven. Veel mensen zijn verontwaardigd, ze keuren de hele situatie af. Wat er verder met de vrouwen gaat gebeuren is niet helemaal duidelijk. Als je kijkt op hun social media profiel was het zeker niet de eerste keer dat ze op Curaçao waren. Ze zijn ook lid van sommige Curaçaose verenigingen. Dus wat er precies gaat gebeuren weten we niet. Maar het heeft in ieder geval op sociale media weer heel veel kliks gekregen. ManPin wil maatregelen voor energieprijzen. Dat heeft Giselle McWilliam gezegd. Zij is de leider van de fractie van ManPin in het parlement. Op dit moment is er sprake van oorlogshandelingen tussen Amerika, Israël en Iran. En dat kan leiden tot hoge energieprijzen. Volgens de fractie van de ManPin is het belangrijk om samen te werken en tot praktische oplossingen te komen. In 2022, tijdens de oorlog tussen Rusland en Oekraïne, heeft de toenmalige minister van Financiën het OB op de verkoop van benzine en diesel aan de consument afgeschaft. Deze maatregel hielp de brandstofkosten te verlagen en de stijging van de kosten van levensonderhoud te beperken. Volgens McWilliam moet nu opnieuw zo'n beslissing worden genomen en daar moet niet te lang mee worden gewacht, omdat op die manier kan worden voorkomen dat de kosten voor de burgers te zeer oplopen. Staten van Sint Maarten wil vergadering over CBCS. Dat gaat over het parlement van Sint Maarten. Die wil een spoedvergadering over de centrale bank van Curaçao en Sint Maarten. Dat heeft de fractie van de Democratische Partij gezegd. Het gaat allemaal om recente verklaringen van de minister van Financiën van Sint Maarten, Marinka Gums. En daarop is weer gereageerd door de Curaçaose premier Gilmar Pik-Pisas. Het gaat om de samenwerking tussen de 2 landen en volgens Sint Maarten moet Sint Maarten meer haar eigen koers bepalen met betrekking tot de monetaire unie met Curaçao. Dat zei ze tijdens een vergadering van de Centrale Commissie in het parlement. En dat heeft tot veel commotie geleid en onder meer de uitspraken van Pik-Pisas en de minister van Financiën van Curaçao, Charles Cooper. Hij vindt dat er meer moet worden samengewerkt en niet zomaar één land kan zeggen van wij houden geen rekening met het andere land. Nou, het Curaçaose parlement gaat hierover praten en het parlement in Sint Maarten. Opnieuw veel auto's in Jan Tiel weggesleept. Zaterdag hebben politieagenten samen met politieaspiranten opnieuw een actie gehouden in Jan Tiel. Het gaat erbij om foutief parkeren en er zijn verschillende auto's in beslag genomen. Ook werden veel boetes uitgedeeld, ook vanwege het rondrijden met te zeer getinte autorijden. En een bestuurder die de controle opmerkte probeerde via de stoep een U-turn te maken om de politiecontrole te ontwijken. Nou, die werd uiteindelijk toch opgepakt en die kreeg een boete omdat zijn documenten niet op orde waren. En er zal verder gecontroleerd worden over foutief parkeren. Vrouw in zaak opgesloten. Dat is een opmerkelijk verhaal. Dat gebeurde eind vorige week. En nu is het pas bekend geworden dat er een vrouw bij het tankstation bij Pablo Frederik in een pand werd opgesloten. De politie was aanwezig en zag dat de klant was opgesloten nadat zij binnenkwam toen de zaak net dichtging. Bewakingspersoneel zei tegen de vrouw dat ze weg moest gaan. Ze kon haar niet meer helpen. Zij bleef in de zaak, maakte foto's van de mensen die daar werkzaam zijn. Die voelden zich onveilig. Ze sloegen alarm en de deur werd gesloten. Pas toen de politie kwam en de vrouw liet zien dat ze de foto's had weggedaan, toen mocht ze uiteindelijk weg.
En het gebeurde allemaal afgelopen weekend. Brand in zaak op Santa Rosaweg. Dat gebeurde bij een een eetgelegenheid op de Santa Rosaweg. Was vuur. De brandweer kwam en die zag dat de keuken en een deel van het dak in brand stond. Er is snel begonnen met bluswerkzaamheden en daardoor is de brand zich niet verder verspreid in andere gebouwen. Dankzij het snelle optreden van de brandweer bleef daardoor de schade beperkt. Perth viert 2-jarig bestaan. Het gaat om Perth Curaçao. Die vierde haar 2e verjaardag en die organiseerde verschillende korte films. Die konden zaterdag bekeken worden. En de films zijn lokaal geproduceerd om bewustwording te creëren over de realiteit van mensenhandel en het belang van waakzaamheid, bescherming en actie. Mensenhandel is geen probleem dat ver weg staat, benadrukt de minister van Justitie Shalton Hato. En hij zei dat er in 2 jaar tijd door Perth Curaçao veel gedaan is, bewustwording, maar ook daadwerkelijk mensen op de hoogte brengen van mensenhandel, mensensmokkel en de gevolgen daarvan hier op Curaçao. Er is iets veranderd in de afgelopen 2 jaar, zo zei de minister van Justitie. En ik hoop dat die nog verder gaat met het veranderen van de bewustwording van mensen. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ja, ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met nieuws uit Nederland, want de moeder van Natalie Holloway, Beth Holloway, heeft aangifte gedaan in Nederland tegen Joran van der Sloot. Ik moet het even uitleggen voor de mensen die de zaak niet kennen. In 2005 zou hij betrokken zijn bij de dood van Natalie Holloway. Joran van der Sloot, geboren in Nederland, woonachtig op Aruba, was 18 jaar in 2005 en Natalie was ook rond die leeftijd. Zij verdween nadat ze samen naar een strand waren gegaan. Sinds die tijd is er heel veel gebeurd en Joran van der Sloot zit een lange gevangenisstraf uit in Peru voor de moord op een ander meisje. Maar hij wordt verdacht van de moord op Natalie Holloway. Hij wordt ook verdacht van het chanteren van de moeder van Natalie Holloway. En die is ervan overtuigd dat Joran van der Sloot verantwoordelijk is voor het doden van haar dochter en haar lichaam in de zee te hebben gedumpt. Natalie Holloway was op Aruba voor een schooltrip. Nu is er een aangifte gedaan na meer dan 20 jaar, omdat Van der Sloot later heeft toegegeven dat hij de familie heeft afgeperst en in ruil voor een bekentenis geld zou hebben gevraagd. Wat er nu gaat gebeuren met de aangifte van Beth Holloway is nog niet duidelijk, maar er is in ieder geval nog steeds ontwikkeling in de zaak. En zoals gezegd zit Joran van der Sloot nog vast in de gevangenis in Peru. Dan gaan we terug naar Curaçao, want de Reina Seu en de Rei Cosecha is verkozen. En die zijn daarmee het prinselijk paar van de Seu-viering. En het gaat om Januska Maduro en Vilangelo Supriana. En dat gebeurde gisteren en er zijn ook allemaal tweede plaatsen en andere prijzen uitgereikt om ervoor te kunnen zorgen dat Seu dadelijk echt van start kan gaan. Veel mensen kijken ernaar uit, zoals u weet, in de afgelopen 10, 15 jaar is CU steeds groter geworden en dat was ook duidelijk zichtbaar bij deze verkiezingen, omdat er heel veel mensen op afkwamen.
Nog meer nieuws over de CU. De wagens die in de optocht rondrijden moeten natuurlijk gekeurd worden. En de CU-optocht die vindt volgende maand plaats en die begint in Bandabau. En daarom moesten er wagens worden gekeurd. Dat gebeurde op het terrein van Amstel. De keuring van de voertuigen is belangrijk om de veiligheid van de voertuigen te waarborgen. En u ziet het op de beelden dat dat ook serieus wordt genomen in vergelijking zeg maar ook met carnaval. Internationaal nieuws, want er hangt opnieuw een Amerikaanse vlag in Venezuela boven de Amerikaanse ambassade. Dat was 7 jaar geleden voor het laatst, maar sinds de aanhouding van Nicolás Maduro begin dit jaar zijn de diplomatieke betrekkingen helemaal hersteld. Zo schrijft de Amerikaanse zaakgelastigde Laura Dogu dat een nieuw tijdperk is begonnen. We blijven bij Venezuela. En de vlag is gehesen precies 7 jaar nadat deze werd neergehaald op 14 maart 2019. En dat was 2 maanden nadat Venezuela de diplomatieke banden had verbroken met Amerika, omdat hij de herverkiezing van Maduro in 2018 weigerde te herkennen. Het lijkt allemaal lang geleden als je ziet hoe de relaties nu zijn. De interim-president van Venezuela, Delcy Rodriguez, heeft goede contacten met de Amerikaanse president Donald Trump. En tijdens een bijeenkomst vroeg ze afgelopen vrijdag nog om een eind te maken aan de sancties tegen Venezuela. En dit deed ze tijdens een ontmoeting in Caracas met hooggeplaatste Colombiaanse delegatie. Haar bezoek aan Colombia ging niet door, maar in het weekend is er uitgebreid gesproken met ministers uit Colombia. En ook daarmee lijken de relaties weer wat in een beter vaarwater. Veel positief nieuws dus wat betreft deze internationale verhoudingen. Er is veel meer aan de gang in de wereld en we houden het allemaal voor u in de gaten. En dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer kijkt. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.